Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. Er zijn twee plekken op dit moment enorm van belang en daar wil ik het over hebben. Natuurlijk is daar Oost-Oekraïne, daar waar Rusland nu nog steeds iedere dag grond wint. En het is daar van belang en dat wil ik ook echt even benadrukken. Rusland wint daar terrein. Dat is zo en dat heeft ook een reden. En de belangrijkste reden is dat Rusland daar een enorm overwicht heeft. Een andere reden is dat Oekraïne daar heel slecht aan het werk is. Oekraïne heeft een fantastisch leger, maar het lijkt wel alsof ze hun slechtste coördinatie in Oost-Oekraïne hebben. Het front rondom die Russen is verdeeld in 3 delen en die 3 delen werken niet met elkaar. Nou, hoe komt dat? Een van die redenen is dat de bevelhebbers te veel letten op wat ze in Koersk aan het doen zijn. Daar is de aandacht naartoe gegaan, want daar heeft Rusland flink verloren en Oekraïne gewonnen. En ja, dat is dan leuk. Maar het front in Oost-Oekraïne had juist heel veel aandacht nodig, want daar is het zo moeilijk. Die coördinatie was heel slecht. Daar hebben ze nu wat aan gedaan, die Oekraïners. Dus daar zijn ze mee aan het werk om die coördinatie te verbeteren. Waarom gaat dat fout in Oost-Oekraïne? Nou, dat heeft te maken met eigenlijk het oude Sovjet-denken. De bevelhebbers, de hoogste bevelhebbers die daar actief zijn nog echt de generaals, de kolonels, die zijn opgeleid in de Sovjet-tijd. Daaronder zitten de luitenants en de kapiteins. En die zijn opgeleid met de NAVO-doctrine. En dat spoort niet met elkaar. Dus dan zegt zo'n luitenant of zo'n kapitein in het veld, je moet dit of dit doen. Dan komt dat uiteindelijk bij de staf, bij de generaal. En die denkt met zijn Sovjet-mentaliteit van, heb ik helemaal niks mee te maken. Ik bepaal het moet zo. En dat gaat dus schreeuwend mis. Er is dus heel dringend in het oosten van Oekraïne een bezem nodig. Een bezem die oude Sovjet-generaals eruit jaagt. Dan maar een aantal majors of kolonels sneller promoveren naar die generaalstatus. Om dus die doctrine erin te krijgen, die samenwerkingsdoctrine. Het luisteren naar het veld. Het kijken van oké, wat zegt de onderofficier over wat hij merkt? Wat doet dan de lagere officier? En wat gaat die dan doorgeven aan de staf? En de staf moet dat kunnen verstaan. Dat is in Oost-Oekraïne niet goed. In Koersk juist wel. Daar zijn die nieuwe mensen naartoe gegaan. De kwaliteit, dus echte mensen die zijn opgeleid voor de aanval, die zitten in Koersk. En nou is het punt, het is niet onterecht dat die oude denkers in Oost-Oekraïne zitten, want daar ben je aan het verdedigen. Dat verdedigen is relatief gezien een stuk makkelijker dan aanvallen. Waarom? Omdat je veel minder te maken hebt met coördinatie. Je hebt wel te maken met coördinatie, maar gewoon veel minder. Als je aanvalt is dat veel belangrijker dat je dat goed coördineert dan dat je dat verdedigt. Dan moet die aanvaller dat maar doen. Dus bij die verdediging kan je dus wat mensen zetten die wat ouderwets denken. Alleen, ja, je moet dat niet overdrijven en dat moet dus echt wel anders. Nou is het zo dat in Koersk de Oekraïners echt enorme vooruitgang boeken. Alleen wat doel was die soldaten wegtrekken, die Russische soldaten wegtrekken uit Oost-Oekraïne. Dat doel is nog niet gelukt. Het heeft de Russen niet genoeg pijn gedaan om dat voor elkaar te krijgen. Wat hebben de Russen wel gedaan? Die hebben overal elders mensen weggeschraapt en naar de omgeving van Koersk gebracht. Zonder veel succes tot nu toe. Het enige succes wat ze hebben is dat de Oekraïense opmars vertraagd is, maar hij is er nog steeds. En de Russen verliezen gewoon heel veel materieel en soldaten, ook bij Koersk. Dan even terug naar Oost-Oekraïne. Rusland speelt daar het spel alles of niks. En ze doen aanval na aanval, want, en dat is ook de Sovjet-doctrine, als je een doorbraak hebt, dan stop je daar alles in om het volledig uit te nutten. Dat doet Rusland nu, die stopt er alles in. Maar op een gegeven moment put je jezelf zo ver uit dat je de kans loopt dat je letterlijk uitgeput bent. En dat is nu wat mogelijk gaat gebeuren. Ik weet, het is heel vreemd dat ik positief zeg
iets zeg over Oost-Oekraïne waar het heel slecht voor Oekraïne gaat. Maar de strategie van Oekraïne was de Russen uitputten. Nou, die strategie is aan het lukken. Alleen Rusland had zo en heeft zo ongelooflijk veel materieel en soldaten, dat dat natuurlijk een enorme tijd duurt. En ik wil niet zeggen dat in september die Russen uitgeput raken, maar ze jagen er wel ongelooflijk veel soldaten, tanks en gevechtsvoertuigen en artillerie doorheen. Artillerie regelmatig meer dan 50 stukken per dag die de Russen kwijtraken. Dat kan je een bepaalde periode volhouden, maar dan houdt het op een gegeven moment echt op. En dat punt gaat een keer bereikt worden. Alleen de Russen hopen dat ze, voordat het zo is, dat ze die doorbraak hebben. Nou, ik heb nu even het plaatje niet paraat, maar als je gaat kijken, die doorbraak van Rusland in Oekraïne, als je dat gaat kijken op het kaartje, daar is nog helemaal geen sprake van. Natuurlijk, ze doen wel veld na veld veroveren. En zometeen zal Oekraïne zich op bepaalde delen tactisch terug moeten trekken. En dan worden er zomaar enkele vierkante kilometers weggegeven, als het ware, om maar niet ingesloten te raken. Maar Oekraïne is nog ongelooflijk groot. Dus de doorbraak en het uiteenvallen van het Oekraïense leger is totaal geen sprake van. Maar die kans loopt Rusland dus wel. Als Rusland zich te veel uitput, ja, dan kan dat dus wel gaan gebeuren. Nou, en dat maakt het zo spannend. Het is zover nog niet. Tot nu toe is het gewoon slecht voor Oekraïne in Oost-Oekraïne. Laat dat duidelijk zijn. Het is niet goed wat er gebeurt. Het is niet anders. Oekraïne is niet in staat om die Russen daar nu tegen te houden. En zou dat ook niet moeten zijn op dit moment. Je moet niet je vijand proberen tegen te houden daar waar die het sterkst is. En Rusland is daar het sterkst. Je moet er wel uitputten op dat punt. En vandaar dat het dus van belang is dat je daar wel soldaten hebt zitten, maar dat je daar niet de crème de la crème van je soldaten daar neerzet. Want dat zou zonde zijn, want je verliest, daar waar je verdedigt, verlies je soldaten. Dat is zo. Maar laat het dan alsjeblieft zo min mogelijk zijn, terwijl je opbrengst, de verliezen aan de vijand, zo maximaal mogelijk zijn. Maar ook verdedigen kost gewoon soldaten, laat dat heel helder zijn. Hoor. Het is niet zo dat Oekraïne daar niks verliest. Alleen Oekraïne verliest daar veel minder dan dat de Russen verliezen. En iedere dag doen de Russen minstens 100 aanvallen op Oekraïne. En bij iedere aanval gaan soldaten verloren, gaan voertuigen verloren. En van de week toch een paar keren en meer dan 1300 soldaten aan Russische kant die ze dan naar schatting verliezen. Dat zijn aantallen hoor, dat is echt al enorm. Maar het is het alles of niks spelletje wat Rusland nu speelt in de hoop dat ze doorbreken. En ja, die hoop is naar mijn idee ijdel, maar ja goed, ik kan niet in de toekomst kijken, dus we weten het niet. Maar ik zie niet in dat die Russen daar serieus doorbreken. Ik zie wel in dat Oekraïners op bepaalde plekken tactisch terug moeten trekken. Dat zie ik nog wel in. Totdat Rusland zich uitgeput heeft. En dan kan er een heel andere situatie gaan ontstaan. Ja, maar daar is het nu eventjes nog lang niet zover. Dan Koersk. Ja, die plek waar Oekraïne nu zit, die wordt groter en groter. Ze hebben, de 3e brigade heeft weer een doorbraak veroorzaakt. Die zijn weer verder gekomen. Maar ja, waar praten we dan over? Dan praten we over een paar dorpen die ze dan veroveren. Het is niet veel, het is niet van strategische waarde, maar het is puur om te zorgen dat Rusland daar soldaten naartoe moet sturen. En dat doet Rusland alleen niet vanaf die plek waar Oekraïne het graag zou willen. Ja, dat wil Poetin zo lang mogelijk voorkomen. En dat past ook helemaal in de Sovjet-doctrine. Dat je dat niet doet, want je hebt daar een doorbraak, hoe groot of hoe klein die ook is, maar je bent door die eerste linie heen en dan moet je alles instoppen. En dat blijven ze dus doen totdat het niet meer gaat. Nou, dat speelt zich nu uit. Ik hoop dat ik dat toch een beetje duidelijk heb kunnen maken, hoe ik daar dus in sta. Maar ja, we zullen moeten afwachten wat er gaat gebeuren, want dat staat nog niet vast in beton gegoten van en dit is dus de uitkomst. Die uitkomst is onzeker, de bedoeling van Oekraïne is wel duidelijk. Dat in ieder geval. Of dat uitkomt, dat zal de toekomst ons leren.
Vond je de video interessant? Geef die duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je. En ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!